Boeren meien officieel van 1 februari zo weer op het land aan het werk. Maar nevens het faunafonds dat de skeer die het moezen benam in het zuiden van Friesland tabbracht hij in kaart brengen mat, is heel februari echt de beste tijd om het land te taxeren. Omdat de taxateurs een goed beeld van de skeer krijgen op het moment dat het gas omheen komt. En op die plekken werd het net omheen komt vanwege de moezenvraat. Nou, ornare is hoe dat om mits februari ging dat het gas begint te groeien. En daarom is de taxateurs dan wel wat land in en zo'n boeren even wachtje maken. Na een week zal de provincie een officieel besluit nemen om het faunafonds opdracht te gaan los te gaan met de taxatie. Staatssecretaris Dijksma had eerder deze week al aangegeven dat het Rijk geen skeervergoeding uitkeren kan om boeren die troffen binnen door de moezenpleeg. Maar datzelfde geldt ook voor de provincie. Vraag is dan ook of het wel doel had om nou te wachten met het bewerken van het land. Nou ja, het had doel om een aantal redenen. Allereerst willen wij graag zien hoe groot is nou de skeer werkelijk. We willen daar taxateurs op uitsturen. Dat zijn landbouwtaxateurs die weten wat ze doen hebben. Dus dan hebben we een goed beeld. Het tweede punt is dat een aantal boeren ooit heeft dat men het heel dreig gaat op het stuit. Dat men in de problemen komt. Dan krijg die boeren wel we zien van, we hebben het dan krijgen om hoeveel boeren gaat het, hoe erg is de need bij die mensen. En boven dat willen we natuurlijk ik graag onjaan richting Den Haag van, ja, we hebben hier natuurlijk nog steeds wel een probleem. De oproep aan boeren om heel februari het land nog net te ploegen, had de provincie dien in oorlog met boerenorganisatie LTO en het Moezenactiecomité. Takom wieke wordt bekend hoe het boeren haar aanmelden kunnen voor taxatie van moezenskeer.